man, waar ken je hem elkaar van? Want je bent geen collega's, hebben wij begrepen. Nou, weet je wel nou. Nee, we vieren geen collega's, nee. Nee. Nee, maar ik heb hier de zaak 24 in hand en ik heb hem nog gekregen hoor niet door Rudy Haringa. Ja. Dus ben we nog toevallig voor het eerst bij elkaar. Ja. En dan ben we dus nog eigenlijk al collega's, hè, nou. Dit is jouw eerste dag, begreep ik? Dit is mijn eerste dag, ja. Ja, klopt. En ja. Ja. Juist liep ik nog instructeur. Ik ben dus daar, ik help hem dus nog eventjes. Ja. 3 maanden lang. Even wat hand- en spandiensten. Even wat vertellen. Ja. Dus het is het begin voor één en het einde voor Noor. Ja, zo is het. Ja, inderdaad. Ja. En we hebben het dus samen praten. Dus gewoon 3 maanden zoek je helpen. Behalve sneus en mandjes heb ik nog vrij. Ja. Dan doet Rudy het zelf. Heb ik dus een lang weekend. En wat is nou de reden dat de ene mooi ophoudt en dat de andere mooi begint? Nou ja, ik ben 64. En Rudy die wil voor eens wat anders. Ja, hij zit in de installatiewereld en die bouwwereld, dat is wat inzakken. Hè. En ja, prijs is ook onder druk, want ik weer ZZP'er zeg maar. Nou ja, dit komt ik bepaald. Ik denk, nou ja, ik dat maar proberen. Dat het dan al minder wordt. Wintermaanden komen we vandoor, dan is het ook al minder. Ik denk, dan moet ik het maar proberen om wat te vangen te krijgen. Nou, dat is slagen. Maar je kunt beide een spannende titel meten. Weet je wel? Ja. Ja, maar we zijn wel nuchtere vrienden, hè? Ja. Dus let ik horen bij jou komen. Probleem blijft ter plekke op. Dat me net zeer, dat is de volle zijn. Het is wel mijn leven, hè, dit. Maar ja, ik heb nog een huis in de Loon, maar een groot hakker bij. Daar ging ik wel verder maar. In een hobby, hè? Nou ja, brommertjes. Dat is wel een project, dus nee. Maar een fiets is mooi, maar dit is het echte werk, had wat goed begrepen. Dat is mijn passie, hè? Ja. Ja, verkepen dat wil ik net, maar ik heb wel eens niet verkocht. Ja, voor een goede prijs, hoor, ik het net verder. Maar ik kijk wel een beetje commercieel natuurlijk, hè. En door het al je nog? Start te lopen? Ja, net al die zelf. Maar die erin direct, die zundert erin. En bij die kreeg een brommeretje en dan heb ik ze even uitzieken. Ja. En met trots, ja, dit. Ja, heel mooi brommer, hè, netjes. Mooi, hè? De Triumph, kijk, ik had een week, zit ik met een verhaal bij. Die doet het ik altijd, die komt direct nog iets bouwen, twee. Eigenlijk een beetje van een, ja... Ik ken er onder de toonbank wel zien dat je die ook wel gauw zijn gaan. Ja, dan vergeet ik, ik zet nog een beetje in de voort. Dat vergeet ik eens in enthousiasme, dan wie ik het vergeten. Ja, voordat jou de zaken opbanen. Ja, maar dit is een mooi ding hoor, die moet ik altijd even verzinnen. Dan kom ik geregeld meestal op de cent, even snuipen. Nou, dan zetten we deze op en dan krijgen we een cd'tje opzetten, dus nog muziek. En een cd'tje opzetten. Dan hoop ik dat er dat natuurlijk is. Nee, dat is echt het beleven. Nou, lach niet jong. Nee, dat is een... Oh, wat zegt het beleven, hè? Zegt het beleven. Knippen. Godsamme. Jongen. Nee, dat het niet. Wat is het er wat, nee? Ja, dit wordt knippen, jongens. Ah, toen nou. Dit wordt een lange uitsturing. Nou. Godverdorie. Nee. Shit, wat jammer, hè. Shit. Dat is het beleven, hè? Daar wonen we net nog. Ja. Ja, we zijn nog benauwd dat ik al maar pensioen weer. Nee, grapjas.
Godverdorie. Nou, heel Friesland lagen daar mee. Meer. Ah, goeie. Hoi. Ga je hem nog surfen of ben je hem al klaar? We gaan er even proberen. Want hoe binnen de omstandigheden? Nou, wel goed, dacht ik zo. Ja, waait het net, Windkracht 7 of zo. Dus dat moet wel lukken, denk ik. ja, waait het dan net te hut? Nee. Wanneer hij waait het te hard? Windkracht 10. Windkracht 11, dat zou misschien nog net kunnen. Het is lekker. Dus ik heb er zin in. En waar kom je hem waai? Ik kom uit Groningen. Maar speciaal vanuit uit Grains, Nee, Groningen. Ik werk hier vlakbij, dus wat dat betreft is het wel te doen. En, Om uitwerk even hierheen te gaan om los te gaan. Dus ja. en altijd als een hut begint te waaien, dan denkst je als surfen van yes. Absoluut, natuurlijk. Absoluut. Dus ik sta te popelen om water op te gaan. Dus wij houden die eigenlijk op. Eigenlijk wel, ja. Dus het is mooi om daar te filmen. Ik zal dat even doen, Schalers. We volgen die even. Dat is goed, prima. En geniet ervan. Dank je. Zie je zo, hè?